Nou, dan komen we erbij zijn. Dit had je hem zo handig betocht. Ja jongen, dit is een grote kameraad jongen. Dat kunnen we maar gewoon net waar met de kroren net. Wie maar achter de boskwijt komen hè. Dus dat valt niet mee. Bert is metaal man. Ik zal achter zien wat dat spul is. Maar dit is sterk. Gelijk niet, gaan we eerst met de kroren aan de gang geweest. En toen zei we zin van jongen, dit maakt oors. Dit kunnen we zo net handhaven. Dit is vies te zwier om dat achter de boskwijt te houden. En zag ik daar de kroren? Ja, dat is juist de kroren. Kunnen we even zien? Ja, zal ik hem even pakken? Ik moet even de stroom erop doen. Tja, want daar zit mijn fietsbatterij onder. Dus dit denk je, moet daar even in. En dan doen we hem daar aan. Zo, nou hebben we het beeld. Nu zal ik hem even omdraaien. Zo, dan druk ik op het knopje. En dan komt er op die taak. Dus het is simpel. Als de kroren vol hout heeft, dan mag je hem optellen. En dan pas komt het wiel op de grond. Ja, prachtig. En dan hebben we hier dus een tweede versie. Ja, want het idee was, ik zou een motor van een scootmobiel hebben en die zou ik onder mijn kroren bouwen. Maar toen kwam ik op een ander idee. Ik denk, wegverzekerd dat ding slopen. Ik ga zijn stuur de andere kant uitmaken. Dan was niet lekker deze kar aan. En alleen als één nadeel is, er zitten 2 dikke batterijen op. Als maar rekenen dat ik 4 of 5 keer achter in de bosbed ben, dan let er me al bij staan. En als die zelf van buiten door, dan hoeft er nee benzine. En wie dit ik het moment bed dat je dacht, misschien kan ik dat wel correct even Ja, beter. toen dacht ik aan het dingetje van mijn zoon. En ik denk, dat moet makkelijker kennen. Of makkelijker, die heeft meer grip. Hè. Die heeft trekkerwielen, zou ik maar zeggen. Niet te groot, maar ja. Ik denk, hé, daar kan wel wat op gemaakt worden. Dat we een karretje hebben vol met hout kunnen gooien. Dat is makkelijker met de kruiwagen. En nou ja, aldoende. En toen reden we eerst vooruit. En toen gingen we in het water. Want dan stuurt hij niet. Dus toen hebben we maar andersom zijn we gaan rijden. Dat is beter. De techniek die maar dus wordt helpen. Ja, zo is dat. En wie bent zelf zo sterk net als de techniek, hè?